Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Trump. Over het feit dat de Verenigde Staten totaal, maar dan ook totaal niet was voorbereid op de aanval die Israël op Iran deed. Nou zijn er mensen die zeggen, ja maar Trump wist er toch van, want Netanyahu heeft al gezegd dat hij dat wilde. Ja, Netanyahu heeft inderdaad al meerdere keren gezegd, en is zelfs in Washington geweest, dat hij Iran wil aanvallen, dat hij dat atoomwapenprogramma wil verstoren. Maar Trump heeft Netanyahu gezegd dat hij dat niet moet doen. Dat hij daar niet achter staat. Dus Trump is ervan uitgegaan dat dat niet gebeurde. Nou, wat er dus vervolgens gebeurde was dat Israël wel die aanval deed en de Verenigde Staten daar compleet door verrast werd. Nou, ik heb al in een vorige video aangegeven, de carrier groups, die waren niet eens in de buurt. Die waren letterlijk aan de andere kant van de wereld. En het is zelden voorgekomen dat er zo weinig carrier groups in de buurt van het Midden-Oosten en Europa waren. Want er was slechts 1 carrier group in de buurt van Indonesië en de rest was allemaal op hun basis of in de Verenigde Staten of bij Japan. Dus het is echt opmerkelijk dat de marine van de Verenigde Staten zo onvoorbereid was. Ja, en dan ga je afvragen, hoe kan dat? Hoe is het mogelijk dat de Verenigde Staten met al die ervaring die ze hebben, 80 jaar ervaring met de wereldrunnen, hoe kan het dan zo zijn dat het zo onvoorbereid is? Nou, dat heeft alles te maken met het aannamebeleid en het ontslagbeleid van Trump. Ten eerste heeft Trump de legerleiding in de Verenigde Staten ontslagen. Heel veel topgeneraals zijn met pensioen gestuurd. Omdat, volgens Trump, die mensen de Biden-strategie bleven volgen. En dat wilde hij niet. Hij wil alleen maar mensen die zijn strategie volgen. Daarbij heeft Trump heel bewust politieke aanstellingen gedaan, waarbij hij nitwitten op ministerposten heeft gezet. Je ziet het overal. Eigenlijk bijna alle posities in de ministersposities, die zijn ingevuld door mensen die daar niets, maar dan ook niets mee van doen hebben. Kijk naar onderwijs, kijk naar defensie. Dat zijn echt opmerkelijk dat hij zulke slechte mensen heeft aangesteld. Waarom doe je dat? Nou, als we kijken naar dictaturen, bijvoorbeeld Rusland, die doen dat omdat de dictator niet wil dat er een populaire man heel erg machtig wordt. Man of vrouw. Dus wat doe je? Je zet daar mensen neer die heel trouw zijn, dat is het belangrijkst, maar niet erg kundig. Die zullen nooit populair worden bij hun achterban. En dat moet je hebben, want anders heb je daar een rivaal die mogelijk jou naar het leven staat. Dus vandaar dat dictators dat doen. Maar Trump is een officieel gekozen president in de Verenigde Staten. Die is nog geen dictator. Dus wat zijn zijn motieven om toch nitwitten aan te stellen? Nou, daar kunnen we naar gissen. Dat ga ik ook doen. En daarom maak ik deze video ook deels. Maar het punt is, Trump is nog geen dictator, zou het wel graag worden. En ik denk dat daar de crux ligt. Hij wil het graag worden. Stel je nou toch voor dat de zaak in het honderd loopt. De veteranen worden ontevreden. De armen worden ontevreden. En steeds meer onvrede in het land. En je ziet dat nu ook ICE die actie onderneemt en bewust zorgt dat er overal protesten ontstaan. Dan krijg je een samenleving die steeds bozer en bozer wordt. En dan komt de roep om een dictatuur komt vanzelf. Want mensen willen rust in de tent. Die zien de hele dag op televisie, zeker als je Fox News kijkt, dat LA in brand staat. Dat is totaal niet waar, maar dat is het beeld wat Fox News de mensen daar geeft. Dus je ziet alleen maar dat ene kruispunt waar dan altijd die protesten zijn. Nou, dat zie je in verschillende hoeken. Dus het is net alsof het verschillende plekken zijn. En dat is de hele dag door. Dan gaan mensen roepen om van ja, hier moet dus paal en perk aangesteld worden. Zet het leger maar in. Nou, Trump is daar heel erg vroeg in geweest door 700 mariniers al in te zetten in Californië. Dat is misschien niet zo slim, maar hij is een beetje ongeduldig. Hij wil graag gewoon dictator worden. En hij wil zorgen dat die tussenverkiezingen die gaan komen, die in feite al over een jaar echt voorbereid gaan worden en over 1,5 jaar zullen plaatsvinden, dat die mogelijk al niet meer van toepassing zullen zijn of al zodanig gekleurd zullen zijn dat de democraten daar geen kans maken. Dat zou een potentiële reden kunnen zijn.
Ja, het kan ook zijn dat Trump dat heeft gedaan omdat hij alleen maar ja-knikkers wil. Nou, en dan is de vraag, ja, waarom wil je dat dan? Heb je er dan een verder doel mee? Ja, het kan ook zijn dat hij dat helemaal niet heeft. Hij wil ja-knikkers, hij wil zijn gelijk krijgen en voor de rest zal het hem boeien. Ja, kan ook. Als ik kijk naar Trump, dan is het niet eens onlogisch dat dat laatste het zou zijn. Maar ik ga ervan uit dat achter Trump zit natuurlijk een hele grote groep ultra-rechtse mensen die in feite Trump aan het sturen zijn en die de zaken runnen en die ook de aanstellingen en dergelijke verdeels geregeld hebben. Nou, een deel van die groep is laatst al de deur uitgejaagd door Trump, want hij heeft gemerkt dat die rechters die hun hadden aangesteld, dat die helemaal niet voor hem zijn. Dus het zijn wel ultrarechtse rechters, maar die volgen de wet. Ja, daar heb je niks aan als Trump zijnde. Hij wil dat hij gelijk krijgt en niet de wet gelijk krijgt. Dus daar is hij boos over geworden. Maar ja, er zit een agenda achter en dat is de verrechtsing van de samenleving. En dat is eigenlijk ook de oligarchen in de Verenigde Staten die het voor het zeggen moeten hebben. Amazon-CEO, Tesla-CEO, die gaan bepalen hoe de Verenigde Staten geleid gaan worden. Nou, dan weet je, dat gaat gewoon mis. Maar ja, dat is dan die grote politieke stroming die er moet gaan komen. Maar uiteindelijk moet er dan een dictator komen die de zaken wel eventjes zal gaan runnen. Zodat je niet meer zo'n last hebt van die vervelende democratie. Dat mensen denken dat ze wat in te brengen hebben en dat allerlei procedures lang duren. Nee, dan is een dictator veel makkelijker, vinden de CEO's. Dan kunnen wij ons gang gaan. En ja, dan is het ons leven een stuk makkelijker en kunnen we nog rijker worden. Nou, ik denk dat dat eigenlijk wel een groot deel van die lijn is. Dat betekent ook wel een beetje dat de Verenigde Staten naar zichzelf gaat kijken. Dat de rest van de wereld niet meer zo boeit. Ja, en dan is het niet zo gek dat de marine zich letterlijk terug had getrokken op Amerika. Dat die carrier groups alleen maar rond Amerika lagen. Maar dan kan je ook afvragen, waarom heb je ze nog? Hef ze dan op, moet eens kijken wat voor besparingen je dan hebt. Maar dan kan je ook niet meer het alfamannetje zijn op wereldtoneel, want dan heb je niks om dat echt kracht bij te zetten. Dus het is een totaal gebrek aan visie en kunde in het leger, in de marine van de Verenigde Staten, waardoor ze zich hebben laten verrassen. Dat had niet mogen gebeuren. De CIA heeft gaten laten vallen. Dit hadden ze moeten kunnen voorzien, want die voorbereidingen in Israël, daar hadden ze bij moeten zitten. Ze moeten toch hun spionnen ook in Israël hebben, dat ze zien van hier is wat aan voorbereiding gaande. Dat is ze niet opgevallen. Althans, als het wel is opgevallen, is het niet doorgekomen. En dat kan weer alles te maken met het feit dat Trump zijn eigen geheime diensten niet vertrouwt en dus die rapporten ook niet gelezen worden. Ja, en goed, dan gaat het vanzelf mis. Dan moet je afvragen hoe zo'n blind paard, want dat is het in feite, hoe die dan de wereld moet leiden. Nou, dat doet hij dan ook niet. En vandaar dat Netanyahu ook heeft gezegd van, nou ja, bekijk het maar, dan doe ik het zelf wel. En natuurlijk wil hij nog steeds de hulp van de Verenigde Staten. En die gaat hij ook mogelijk wel krijgen. Al heeft Trump nu toch weer 2 weken gezegd. 2 weeks. Too weak. Too weak. Te zwak. Als we kijken naar Trump, Oekraïne, constant 2 weken krijgt Poetin nog om dingen te doen. 2 weeks. En nu naar Israël, 2 weeks. Ja, die S die kan je weghalen, het is gewoon 2 weeks. Trump die wil geen besluiten nemen. Die wil dat uitstellen. Dat heeft hij ook nu weer gedaan met het verbod op TikTok. Places of all dingen die je kan doen. Ook weer 3 maanden uitgesteld. Importheffingen, dat stelde hij ook constant uit. Dus het is eigenlijk ook wel triest ook op deze manier. Maar zo wordt de Verenigde Staten op dit moment geleid. En ja, je kan ook een blind paard daar in het Witte Huis zetten. Dan krijg je ongeveer hetzelfde. Goed, dan wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Druk ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!